Maar is dat haar babytje? Hm? Is dat haar babytje? Het zal waarschijnlijk een babybottle geweest zijn. Op de tv. Baby. Maar schatje, je moet dat nu niet gaan eten tegen mijn las. Ik had dat met smoothie. Dit is klein, dat is in de lust en ze is aan het huilen naar meisje. Ja, schatje, pas op. Je zit hier naar je voet. Dan moet je dat maar niet nemen. Heb je daar nog nooit gehad dat je iets bestelt dat niet zo graag is? Ja. Nee. Of dat papa een keer een drankje meebrengt voor jullie dat je graag wil en dan zegt, oei, ik vind het toch niet zo lekker. Oranje. Ja, bijvoorbeeld. Ik had het nog niet... Je hebt dat gewoon meegebracht en dan meegebracht. We hebben dat gewoon meegebracht. Papa had op zijn lijstje geschreven apéro drankjes voor de kindjes. Apéro drankjes. Voor de kindjes. Voor de kindjes, ja. Ik dacht dat je dat super lekker ging vinden. En ja, blijkbaar niet. Blijkbaar niet. Ja, het zijn er maar drie meer. En ze zijn nog. Nee? Oh, ik denk dat er wel. En die had nog drie. Het zijn nog drie zo'n drankjes. En nog drie zo'n andere daar. Ook die oranje daar. Victorine, als je deze kijkt. Met die rare dop daar. Dat kan ik ook even meebrengen voor jullie. En ik heb iets nieuws gevonden, kijk. Oh, I think that I found myself a cheerleader. She is so... Allee, papa gaat van zijn drankje drinken, anders gaat hij langzaam platvallen. Mijn haar is lekker geblondeerder als ik uit bad kom. Mijn haar is lekker blonder dan. Kijk ze, ik denk dat dat voor hier is. Lekker. Dank u wel. Dat is lekker. Is ook in zo'n... Is dat ook bij... Ja. Bij Sharon is het ook zo? Het is veel schuim bij mij. Ja, maar dat is nog van Marito. Maar het is aan het wit is dat je niet zo goed ziet. Het is frikkers koud. Nee? Waar is ze? Niet met lange tanden, hè? Lekker? Super lekker. Mag ik die van jou proeven? Ik weet iets van jou. Nee. Wacht een keer. Mijn is meer zuur. De mij ook. Proef maar. Je moet niet te rap opdrukken. Die van Maarten is lekkerder. Doe het maar op jullie gemakje. Dat maakt het wel echt lekker. Maar doe het maar op je gemakje, dat schuim een beetje kan zakken. Martin is zo lekker. Ja, schatje, jij hebt een aardbei bestaan. Dus kijk, we hebben het er juist over gehad. Hij is iets schuim aan het drinken nu. We hebben het er juist over gehad. Soms ga ik er iets bestellen dat je misschien zegt van, kan beter daar bestaan. Oh, nu zijn er veel kindjes daar. Je kan dat hebben van eten ook als je op restaurant gaat. Hij zit aan een ander zijn bord. Een beetje lang bestaat. Hij ziet dat er al de mensen na zit. Zie je dat zo in je hand? Ja, ik kan toch weten wat anders bestaat. Niet eruit al, nee, schatje. Anders gaat dat. Ja, maar. Dat maar mooi zitten. Dus ja, de volgende keer gaat het. Dat zijn allemaal TikTok-liedjes, dat is wel raar. Dat. Ga je dat dan gebruiken voor een filmpje te maken? Ga je dat dan gebruiken voor een nieuw van je filmpjes, dat hier wat hij nu al aan het filmen zit? Je zit in een hele namiddag aan het filmen. Nog maar 4 minuten en 33 seconden. Aan het filmen? Mo. Nee, langer, maar ik ben verschillende filmpjes aan het maken, omdat, ja, anders... Heb je dat meisje nog gezien bij je school, ja, analoog? Heb je ze nog gezien? Nee. Kijk, hier is mijn haar zo wit en daar is dat blond. Zoals hier, was dat haar oma en haar mama?
die mee was, maar daar. Dat is niet Anna Lou, hè? Of ja, Anna in Eleonore of zo. Lili. Ja, Lili. Het was in de bloemenwinkel dat Anna Lou's papa was, hè? Ja, zeg Lili. Lili Eleonore. Nee, Lili. Lili. Lili Honor. Ja. Lili Honor. Die mango is echt lekker. Pas een keer opzetten, dan kan ik een snoepje drinken. Lekker. Maar op het einde smaakt het ook appelsap smaak. Het is lekker een beetje wink, lekker een beetje... Ja, het is lekker eigenlijk aardbeenconfituur. Dat je aan het rijden zit. Zijn ze hier ook enkel met haar mama en oma? Ja. Er zijn nog veel mensen die schijnen, hoor, als je daar zo een keer op let. Er zijn er echt heel veel mensen die schijnen. Oké. Papa bent dan altijd aan de andere kant, of jammer. Vooral voor jullie. Ja, is het waar? Ja. Ik denk dat niet hoor. Die mevrouw is ouder. Dat is zijn mama. Ik denk dat dat zijn mama is. Niet kijken naar haar. Ik denk dat zijn mama is. Maar laat haar een keer mooi toe. Waarom lacht je? Ik ga een keer roeren. Ja, maar je moet je leren een keer je teut doen. Kijk. Ja, pas maar op. Ja, maar ga je alle twee bij hen brengen? Stay alive. Dat is niet voor niks dat daarop is. Hè? Het is weer de twee brilpotjes zijn ook weer bezig. Hè? Maar er zat een brokje ja, in. Ja, schatje, je hebt gelijk. En dat zat aan de onderkant en ja. Ik kon niet meer drinken. Ja, dat is goed, schatje. Dat is goed. Je moet je niet verantwoorden. Allee, doe het er maar weer op. Ik ga dat doen. Ja. Ja, waar heb je dat dan gedaan? Dat broodbakken, was dat daar in die schuur? Misschien dat voert dat daar niet mee bij de kinderboerderij, daar, dat gebouw, Maritje. Hé? Dat voert dat daar niet mee bij, dat gebouw daar, Henter. Is daar dat je dat broodbakken hebt, of waar heb je dat gedaan? Nee, dat was daar, boven het toilet met die trap naar boven. Ah, was dat daar? Mo. Anders zou ik gaan naar de kinderboerderij waar dat papa naartoe ging als theeklein, zodat dat thee brood te bakken. Nee. Zou je daar al keer naartoe geweest zijn? En de oma en opa. En de zeven torentjes. Ja. Ben je daar al keer naartoe geweest? Ja, er was een rood deurtje en er stond daar een bakkerij op. En jij was daar een grote bakker en er zaten daar zo'n dingen met rode bloemetjes in. En... Ja, papa was dan. Papa zat dan in het eerste leerjaar, denk ik. Of in het derde kleuter. Hè. En we gingen naar de kinderboerderij. Bakkie, zo vroeg brood. Ja, maar schatje. Marilou is er vorig jaar toch. Of wanneer ben jij er naartoe geweest? Als ik. Ik denk ook in het tweede. Nee, in het. We hebben een tweede kleuter al brood te pakken, hè? Jij? Wij moesten. Maar hier in de kinderboerderij, we in de klas. En moeten brood bakken voor zo in dat klein reis. Wij deden het verhaal, maar
Dus we moesten brood bakken en dan moesten we dat op de vloer leggen in de klas. Ja, je kan ook kiezelsteentjes strooien. Ja maar jij? We hadden kiezelsteentjes en brood. Dat doet hij in het verhaal. Ja, maar weet je wat dat probleem was met brood? Ja, want de brood is even. Ja, je kon de weg niet meer terugvinden. Ja. Marietje zit vast. Er zitten brokjes in. Brokjes. Berende brokken, pap. Wacht gewoon een beetje, dat is zo, je bent er like, altijd zo rap op. Ja, maar op te zetten. Je hebt toch tijd? Er is niemand die achter ons zit. In dansles is in de vakantie kun je nog naar de Heidelberg gaan. Hè? De woensdag. Vakantie. Volgende week woensdag is papa in de namiddag thuis. Dat gaat geen dansles zijn. Nee, in de vakantie is er toch geen dansles. Voor jou is er volgende week nog turnles en dan is het ook een weekje hier. Ja. Ik heb het goed gehoord. Ah ja, die heeft het al gezegd op het einde van de les. Ja. Ik doe iets aan je voorhoofd, dat is het. Is het een snottekaart? Die heeft er altijd. Wat? Die heeft er altijd. Een snottekaart. Maar ik heb er altijd zo'n wit bolletje. Ik heb er altijd zo'n wit bolletje. Nee, dus. Ja, om nu. Dat is niet zo. Dat is niet zo. Mag ik eens stoppen met aan mijn neus gaan? Ik ga het dan thuis wel uitdragen. Tot een keer. Je handen en koud. Je vinger toppen en koud. De topjes van je vinger. Oh, en jouw baard is vet, hè? Wat een vet, hè? Heel vet. Nee, ik heb maar, dat is van die aftershave balsen. Oh. Je hebt dat wel gebruikt voor een of ander productje te maken. Ja, nee, ik heb dat ook op gedaan. Maar bij jou is het niet prettig. Bij jou is het prettig. Ja, allee, je moet hier niet in. Ik heb gewoon maar niet. Mijn moe? Ja, maar schatje, rustig. Rustig, man. We gaan dat hier eerst op het gemakje.